hoe is het bij de drukte nou van Peerske? Ja, het is heel druk. Ja, het lijkt wel kriest. Zo druk. En vooral omdat de orenbakken die is dicht, dus het is nog drukker hier. Ik ben er klaar voor. En wat staat er op de planning? Alleen met de familie wat bij elkaar en verder niet. Niet bijzondere dingen of zo. Hapje, drankje? Ja, doen we wel. Daar gaan we niet apart voor koken of zo. Wel een paar hapjes extra met ei. Vanwege de traditie of zo, maar verder niet. Dus heeft u er zin in? Ja, het zegt mij eigenlijk niet zo gek veel, hoor, moet ik zeggen. Het is niet iets waar ik naar uitkijk of zo. Bij mijn ouders, een paasbrunch. Met de hele familie? Ja, met de hele familie. Ja. En wat staat er op het menu? Nou, dat doet mijn moeder. Dus wij laten ons verrassen. Wij gaan er naartoe en dan gaan we kijken wat we krijgen. Doet ze altijd heel uitgebreid. Dus met heel veel vis en heel veel lekkere dingen. Dus dat gaan we afwachten. Heb jij er een beetje zin in? Ja. En wat verwacht je van de paasbrunch? Eieren schilderen. Wat verkeer je vooral in deze dagen? Nou, voornamelijk de peerskaballen en nou ja, kwarkballen en de tulbanten met peersken. Gewoon alles met peersken versiersel.